Als we eerlijk binnen, hè, is het boert best wel... Er zit van alles op en dan denk je echt van jeetje, wat zit je nou eigenlijk? Nou, het is dus een lopenzone, maar de meesten die fietsen. Hè? De meesten die fietseren, dat mij. Dat mij. Maar de zone is echt een brommer en een fiets met zo'n strepen doorheen. Dus de meesten die die fiets net parkeren. Tenminste, ja, dat doe ik best trouwens niet aanrijden. Hè? Wat mij nou net met die fietsen? Ja, die mag je net parkeren. Stilzetten. Mij net. Nou, wat is er nou dan? Dit is die fietsen. En handhavers, denk ik, die fietsen... Ja, iets met doggen, weet ik net. En er staat hier dus een wegsleepregeling van kracht. Dus de meeste, ja, ze kennen de fietsen eigenlijk wij. En die fietsen die gaan in het fietsdepot van de AVAC. AVAC, dat zei ze natuurlijk. Geweldig. Goedendag mevrouw. Ja, ik ga je ook eerder mee sprutsen, hè. Maar het is schering en inslag bij die fietsen hier, hè. Ze parkeren. Mensen zullen borden net, snappen ze het net? Nee. Ik krijg ook iemand die zit hier even onder koffie. Maar ja, er zijn 2 fietsenstallingen, hè. De fietsenkelder en op het Zeiland is ook een hele grote fietsenstalling. Dus in principe wordt de gelegenheid genoeg aanbieden om de fiets toch wel ergens kwijt te kennen. Ja, maar het bloot toch al een keer daar en ik zie hier weer stien en de meeste shows het net, was het net zien, wat is het denk je? Ja, ik weet het net. Ik denk dat het gemakzucht is. En zo dicht mogelijk de fiets bij die horen en zo weinig mogelijk rennen. Ik denk dat dat ook een groot punt is. Maar ja, nou, we hadden wel redelijk in de hoorn hier. Na de coronatijd dan stegen je 40, 50 fietsen. En voor het station hetzelfde aantal en achterin hetzelfde aantal. Maar nu hebben we het eigenlijk in 2 ritjes wil horen. Ja. Dus ja. Ik zeg juist ook wel iets zo inderdaad op Facebook zien en wie ik wat fietsen bij het station. Wij hellen het meest net altijd weer van schrikken, denk ik. Ja, gisteren ja, dan staat er een foto op Facebook. En ja, nou ja, daar komt ook uit commentaar op natuurlijk. De ene is positief, de andere is negatief. Dus ja, dat bleef exact, denk ik. Ja, dit zo'n vrouw zei ook al, waar moet ik hem dan neerzetten? Ze weet het ook al net, had ik het idee. Hallo mevrouw, je woont de fiets er even daar zetten? Ja, we gaan hem even een fietsenstalling neerzetten bij het station, hè? Maar wist u het niet, dat u het hier niet mocht? Ja, dat wist ik wel. Ik was inmiddels op de hoogte. Oké, maar toch even proberen. Nou ja, ik wist niet of het nou waar het wel precies mocht, inderdaad. Dus ja. Nou, ja, de fietsenstalling nog maar niet, denk ik, hè? Ja, en tot die, ja, nou, succes, hè? gelukkig heb ik een OV-kaart. Ja, nou, dat scheelt. Oh, dat kan je natuurlijk ook niet fiets parkeren. Ja, ik dacht in die orenfietsenstalling hier. Gratis parkeren. Zeg maar, dat is toch zo zeggen in de Ljouwt ook wel hier in die fietsenstalling in Ljouwt je toch ook vergeet parkeren. Ja, zeker. En maar hier ook, het staat ook heel duidelijke letters aan de bovenkant van de rutensteert van eerste dag gratis parkeren. Dus ja, makkelijker kist denk ik net maatje. Nee, je had er wel alles om dienen, zeg maar. We hadden wel alles om dienen, ja zeker. Ja. Nou oké, succes net. Ja. En dan komen er stickers op een fiets. Wat gaat er maar gebeuren dan? We gaan deze fietsen vermoorden. Er staat een tijdstip op 10:23. Gaan we die sticker erop plakken. Dan gaat de eigenaar nog rond 2 uur de tijd om de fietsen op te hellen of te verwijderen. En als er hier nog staat, ja, dan nemen wij ze mooi. Ja, dan gaat er naar het A-vak, of hoe heet dat? Ja, dan gaat er naar de A-vak, met fietsen stald worden zo lang. En dan willen ze nog 6 weken bewaren. Maar meestal dit soort fietsen, dan komen ze meestal voor 4 mal weer om een fiets helemaal op te hellen. Ja. En dan moet ze €24 betalen. Ja, dat is nou, dan maar even naar de bus. Ja, dat is zonder geld. Ja, maar ik heb wel gewoon die het voor de tweede keer hè. Dus ja, soms ben ik wel een beetje hard lees. Ja, dat snap ik. En de boetes die rennen ik net op, denk ik, wel? Nee. Het bleef €24. Het bleef €24. Nou, dat is een mooi cent voor de gemeente. Ik heb een mooi ding met mij hier. Ja, nou dat gaat denk ik naar de AVAC voor de ruimte die ze even vrij houden maat om de fietsen te stallen. Die zijn eigenlijk al van haast misschien erom dienen, maar die namen dat ze zeiden van nou, dan zei ze fuck. Fuck, ja. Fuck, ja. Nou, prima, succes in elk geval. Ja, dank u wel. Ja. Je hebt een goede dag. Ja, dank u wel. We zullen verder zien. Oké, hoi. Gewoon ook graag bijjaren, want je had zo'n geel hesje, jongens. Ja, voor de veiligheid, hè. We worden gevolgd door een handhaving. Vandaag. Ja. Sorry, wat joh? We worden gevolgd door een handhaving, hè. Gevolgd? Met de moeilijke mensen, ja. Omdat wij de fietsen opruimen in de stad. Snap je? Jo, roem ik de fietsen op? Ja. We nemen heel wat in beslag. Die zijn verkeerd gestaan en geparkeerd. Dus dan ruimen we ze op. En dan kunnen ze tegen een boete terughalen bij de AVAC. Ja, fuck. Ja. Je komt ophalen, hoor. Wat is het? Ja, je komt de busjes, jongens. Hier. Hele karre vol, jong. Jongens, prachtig. Ja. Oh, je krijgt op de hier, mevrouw?
Wat hè? Je bent correct op diert? Ik ben krek op dit, ja. Ik zeg, Oh, zit er in mij in de karren. maar ik zeg, je de verboden te fietsen te parkeren. Ja, daar is in de boert, hè. Ja, daar onder oren. Oh, nou prima. Ik ben er blij bij. Ja, snap ik, ja. Moet je geen €24 te betalen, hè? Zo, nog eens hier al, je er weer op, hey. En dan hier naar de aanvak. €24. Holy zo. Stuk idee. Met de kanaal neer aan Sjen, dan ga je er weer. Dan wil je erop zetten. Oh, mooi, dan ga je zetten Sjen. Je moet shirt in de fiets kwijt. Ja, dan ben je mooi de Sjaak. Zo, daar gaat er. Oei, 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 zus. €24. Hey, €24? Per deel. Voor student. Dat is kan heel, ja, als je een deel zetten hast. Oh ja, dit vergt even wat logistiek. Er komt misschien een skramk op een fiets erbij, dat kan ik niks van zeggen, maar... Ik het zei, je kan mijn eigen natuurlijk, dat dit is misschien iets minder zuinig mee op fiets dan dat je het zelfs misschien wijzen kennen. Oh, die ticket. Zo, dan willen ze erop zetten. Ja. Hoppakee. Jongens. En dan gaat hij weer een fietsie. Hè? Ja, €24. Ja, wij €24. Ik kan wel een ding erop zetten. Nou, maar deze fiets is ook net al de beste. Dus die had niet gewoon deels open te laten, denk ik. Daar moet ik graag van aan. Die worden vanaf. Dat is een elektrische fiets. Die komen heel veel tegen. Elektrische fiets, nee, zoals ze, die ben wat zuiniger op, maar. Zoals van die fatbikes ook. Ja, heb ik ook fatbikes? Ja. Ga je dik, ja. Nog meer fietsen. Nou, dan gaat hij weer. Nog meer fietsie. Dus dan moest je 6 model, als 12 in de tier dat ze een sticker opzetten, dan krijg je 12 in de tier om op te halen. En dan wordt dan wordt mijn naam. Dus met 12 parkeren. Feitelijk, jongens, zei ik maar je 12 parkeren. Ja, zo kerst ik dus maar. Ja. Ik denk dat je maar een heel sneu muziekje achter zetten, maar denk ik. Ja. Of net, of juist een heel bliep muziekje. €24 per keer. Nou, dat is een 40. Ja, dit wisten we denk ik, dat weten ze. Ja. Zie, die meneer had alle sleutels van de fietsen zelfs om zijn broek te hangen. Ja. Maar net. En die fietsen naar geluk. Ja, ik weet net wat met die fietsen, die hoe dan hebben we net, maar ik weet niet wat dat is. Nou, we gaan verder. Nou, dat weer dan. Ja. De fietsmeneer, ja, ze zijn hem kwijt. De fietsje, dat ben je ook kwijt. Oh, dan zit ik in de henne. Maar een shot van de volgende. Maar daar maakt blijkbaar ook net. Ja, mensen die het videootje zien, die weten het nou. Geweldig.